Neerslag kan in vele verschillende vormen vallen. Wat voor soort neerslag er valt, is afhankelijk van de temperatuur in de atmosfeer. En dan niet alleen de temperatuur aan de grond, maar juist ook de temperatuur in de bovenlucht. De meest normale situatie is dat de temperatuur afneemt naarmate je verder omhoog gaat. Maar soms zijn er luchtlagen die dat patroon doorbreken. In Nederland is de meest voorkomende neerslagvorm regen. Hoog in de lucht zijn er wolken aanwezig bij temperaturen boven nul of onder nul. In die wolken zijn dan ook ijsdeeltjes of waterdruppeltjes aanwezig. Maar op het moment dat die gaan vallen, komen ze in steeds warmere lucht terecht. En uiteindelijk valt er water op de grond. Regen dus. Soms is heel de luchtkolom onder nul. Dan valt de neerslag als sneeuw en wordt het wit buiten. In sommige gevallen is de onderste luchtlaag weer net boven nul. En als er dan sneeuw valt, dan gaat die sneeuw smelten. En uiteindelijk valt er dan een combinatie van regen en smeltende sneeuw. En dat noemen wij ook wel natte sneeuw. Soms hebben we te maken met een warme tussenlaag. Aan de grond is dan een luchtlaag met temperaturen onder nul. Daarboven een laag met temperaturen boven nul. En daarboven nog een luchtlaag met temperaturen onder nul. Op het moment dat de neerslag de sneeuw dan gaat vallen, dan zal die smelten in die warme tussenlaag. Maar als het dan in de onderste laag terecht gaat komen, gaat het weer afkoelen en raakt het water onderkoeld. Op het moment dat het dan de grond raakt, of bijvoorbeeld een hek, dan wordt het direct ijs en dan wordt het spekglad. En dat is ijzel. Op het moment dat die onderste tussenlaag wat dikker is, dan kan die onderkoelde regen wel weer bevriezen. En dan worden het een soort glazen bolletjes. En dat noemen we ijsregen. En dat hoor je ook zo heerlijk ritselen als dat op de grond valt. En tot slot hebben we dan ook nog de situatie dat de hele luchtkolom eigenlijk boven nul is, met uitzondering van de onderste luchtlaag. De neerslag die valt gewoon als regen. En op het moment dat die de grond bereikt, waar het onder nul is, bevriest die regen. Ook dat is natuurlijk een spekgladde situatie en wordt ook wel in de volksmond ijzel genoemd. Maar feitelijk is dat bevriezing. Het maakt natuurlijk voor die gladheid niks uit, want je gaat net zo hard onderuit.